minister-president, leg uw hand maar op de tafel. Hier ongeveer? Ja, waar u maar wilt. Als we de kranten moeten geloven, ligt de wereld aan uw voeten. Ja, nou Nederland nog. Kijk, daar zien we Thijs van der Brink. Want deze week lekte uit dat uw wekelijkse gesprekken met Thijs van der Brink helemaal voorgekookt zijn. Ja, dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn. Nee, want u wilt ook liever een spontane en kritisch gesprek. Nee, dat uit zou lekken. De heer van der Brink is uit de school geklapt tijdens een besloten bijeenkomst. Van journalisten in opleiding, dus die roken een scoop. Zo'n nieuwtje is als een gehaktbal in een school piranha's. Je moet journalisten ook nooit vertrouwen. Precies, wanneer ben jij een journalist? Sinds jij talkshow-host bent. Maar meneer Balken, het is toch de taak van een journalist om u stevig aan de tand te voelen? Maar u vindt dus kennelijk dat het wekelijkse interview met de minister-president vooral een gezellig gesprek moet zijn. Ja, en ik vind dit bijvoorbeeld nu al niet meer zo'n heel gezellig gesprek. Zal ik een toosje smeren? Ik wil die gesprekken aangeven welke richting was de regering gaan. U wilt een propagandapraatje houden. Het is te vervelend, hè, die Clary Polak wannabe. Je moet gewoon nog een keer langskomen in Boulevard. Lever jezelf de vraag in en alle grappen gaan gegarandeerd ten koste van een ander. Jullie kennen elkaar? Jazeker, ik ben wel eens gastredacteur geweest bij Boulevard. Ja, en van de week was je op de première van mijn musical. Oh ja, die musical. Oh, ja. Ik zal de naam niet uitspreken, maar pfff. Ik was de premier op de première. Maar de volgende premier is misschien wel dichterbij dan we denken. Ik weet niet waar u naartoe wilt. Nou, het lijkt erop dat u een steeds serieuzere kandidaat wordt om de eerste president van Europa te worden. Nou, ik heb ook al in de Kamer aangegeven. Dit is op dit moment flauwekul. Maar u kunt toch niet midden in uw termijn weg? Het is een zooitje in het land. U bedoelt, het poldermodel is voorgoed gestrand in het AOW-overleg. Ik heb een motie van wantrouwen aan mijn broek gekregen bij de algemene beschouwingen. Er wordt gelekt uit de ministerraad. We moeten miljarden bezuinigen, hebben we geen idee waarop. En het is een herrie in de coalitie over de verlenging van de missie in Afghanistan. Ja? Ja, dat was voor mij eigenlijk de reden om te denken, kom, leuker gaat het niet worden. Laat ik eens zoeken naar een nieuwe uitdaging. En dat is Europa geworden. En gaat u dan, als ik zo vrij mag zijn, ook meer verdienen in de Europese Raad? Nou, daar is het mij beslist niet om te doen, maar... Ik denk het wel. Nou, dat zullen mijn conculegaatjes van de publieke omroep leuk vinden. Want dan stijgt de balken en de norm natuurlijk lekker mee. Nou, jij verdient volgens mij al meer dan je waard bent. Oh, miauw. Want Albert, jij verdient toch 6 ton per jaar bij Boulevard? Nou, daar laat ik niet over uit. Dat is privacygevoelige informatie. Maar het is 9. Oh, bijna 5 keer zoveel als de minister-president. Ja, ik vraag me wel eens af, waar doe ik het allemaal voor? Maar het is heel verantwoordelijk werk, hè? Zeker. Ja, ik kan mensen maken of breken, dus het moet wel passend beloond worden. Dan gaan we even naar de bankrovers bij de DSB. Novo liet deze week zien dat de Nederlanders 2 miljard aan koopsompolis in de maag heeft gesplitst, waarvan 1,6 miljard pure winst was voor Dirk Scheringa. Nederlanders laten zich van alles in de maag splitsen door die Noord-Hollandse boeren slimheid. Nou. Nou, ik noem het oplichterij. U heeft begin dit jaar op een bijeenkomst van het CDA nog over diezelfde Scheringa gezegd. Je bent een voorbeeld voor ons allemaal. Je speelt een geweldige rol in de financiële sector. Je zet je in voor sport en cultuur. Ik vind dat fantastisch. We zijn trots op je. Ik had toch een heel lijstje met vragen gefaxt. Nou, die Scheringa is gewoon een inhalige hond die handig misbruik maakt van het vertrouwen van arme mensen. Bah. Ja, precies wat ik bedoel met die veelgeroemde VOC-mentaliteit. Die man heeft honderden gezinnen in de narigheid gestort. Nou, ik heb respect voor de zakenman. Albert hier is ook zo'n zakenman. Ho, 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 ho. Alles wat hij aanraakt verandert in goud. Nou, er mislukken ook wel eens dingen, hoor. Zoals de musical Doris met Minnie Maxi onlangs. Die heb ik moeten cancelen. Oh, dus die gaan niet Doris? Nou, ik hou niet zo van dat soort voor de hand liggende woordspelletjes. Nee, dat is zelf niet maakt. Maar waarom gaat het niet door dan? Want er waren toch al 100 voorstellingen van verkocht? Ja, nou, ik kan er lang en kort over zijn. Maar Minnie vond de cast te groot en Maxi vond zijn rol te klein. Maar om even op de politiek terug te komen. U heeft altijd beloofd, na het zuur komt het zoet. Maar ja. Nu komt er helemaal niks meer. Ja, ik zeg zelf altijd, na het zuur komt het muf. Of het toppert de pop. Is dat wat u het Nederlandse volk zou willen meegeven? Nee, ik heb al eerder aangegeven. Ik zou tegen het Nederlandse volk willen zeggen van... gaat u maar rustig slapen. Uw premier gaat ondertussen eens kijken of hij ergens anders een betere baan kan vinden.